Mijn eerste vraag, wie ben je eigenlijk? Waarom heb je voor dit beroep gekozen? Wat vind je het spannendste aan je werk? Heb jij wel eens een keertje iets gedaan wat eigenlijk niet mag? Hoe lang werk je al bij het museum? Bent u ook getrouwd? En wat is jouw lievelingskleur? Wat is mijn lievelingskleur? Dat is een hele goede vraag. Wat houdt uw baan in? Wij tellen eigenlijk het geld en wij betalen de rekeningen. En wat we ook doen en wat wij heel belangrijk vinden is hoeveel bezoekers komen er. Dus we tellen de bezoekers ook. Wat moet je hiervoor kunnen voor je baan? Dus je moet heel goed opletten van wat je binnenkrijgt en wat je uitgeeft. Dus daar moet je heel goed op letten. Dat is belangrijk in deze baan. Als je zakgeld krijgt, dat je niet meer uitgeeft dan je binnenkrijgt. Want anders maak je schulden. Is dat moeilijk? Maar ja, je moet heel goed tellen elke keer. Waar bent u geboren? Ik ben geboren in Antwerpen in België. Oh, leuk. Ja, dus ik ben een Belg in Friesland. Ik ben in 2015 directeur geworden. Ja. Wat vindt u dan van Friesland? Ik vind Friesland heel bijzonder. Ook omdat het een van de meest bijzondere musea in Nederland heeft. Het Fries Museum. Wat vindt u nou zo leuk aan uw beroep? Het leuke vind ik dat we hier fantastisch mooie dingen kunnen doen. Met kunstenaars werken en tentoonstellingen maken en met jullie samenwerken. Eigenlijk bestaat er niet zoiets als het is te gek voor een museum. Als het erbij past en het is leuk, dan gaan we het gewoon doen. Wat doe jij hier? Ik werk op het office management in het Fries Museum. Ik kom eigenlijk op kantoor 's ochtends en het eerste wat ik eigenlijk doe is mijn computer aanzetten. Heel veel mensen kunnen mij natuurlijk ook een mailtje sturen, dus die vragen ga ik beantwoorden. En wat voor vragen krijg je dan per mailtje? Wat de openingstijden zijn of wat een intreekaartje kost. Misschien jouw opa en oma hebben een hele oude pot in de kast staan en die denken, nou wil ik wat meer informatie erover hebben. Nou, dan sturen ze ons een berichtje, want wij werken met conservatoren die van alles weten over objecten. Nou, en dan kunnen wij dus kijken wat wij voor die mensen kunnen betekenen. Denk je dat je de leukste baan ter wereld hebt? Ja, zo'n beetje wel. Omdat ik altijd met de geschiedenis bezig mag zijn. En ik vind het ontzettend leuk om naar al die verhalen te kijken. En ik kan dan ook nog kiezen hoe we dat aan de mensen gaan vertellen. Dus in het museum mag ik tentoonstellingen verzinnen. En heel veel musea in de wereld hebben hele mooie collecties. En het lijkt me dan super als we dat aan Nederlandse bezoekers ook kunnen laten zien. Wat is collectie? Collectie is wat het museum aan spullen heeft verzameld. Hoe maak je nou een tentoonstelling? Ja, dat is een lang proces. Eerst ga je met z'n allen bedenken van wat voor onderwerp wil je doen. En dan is het voor mij de taak om daar heel veel over te lezen. Dus ik ga eerst heel veel lezen in boeken. En ik ga bij andere musea kijken van wat hebben zij dan in de collectie. Wat dan interessant kan zijn om in die tentoonstelling ook te tonen. En vervolgens gaan we dan met een hele groep binnen het museum, gaan we dat uiteindelijk tot een heel mooi verhaal maken. En dan ga je ook kijken van welke kleur worden de zalen bijvoorbeeld geschilderd en welk object moet waar worden neergezet. En hoe moet het hierheen komen, want al die producten uit bijvoorbeeld Korea, die moeten ook met het vliegtuig bijvoorbeeld hierheen gevlogen worden. Het belangrijkste van mijn taak is dat dus alle bruiklenen geregeld worden. Nou, een bruikleen is dus een object of iets anders wat je leent van iemand. En degene die het aan jou leent, is dus de bruikleengever. Wat doe je precies met een bruikleengever? Nou, een beetje het proces daarvan is dat we eerst een brief sturen. Nou, dan vragen we in die brief eigenlijk van, vinden jullie het goed dat wij het lenen voor de tentoonstelling? Wat is een object? Nou, een object is eigenlijk een verzamelnaam van alles wat we lenen of wat we in de collectie hebben. Dus alles wat je hier zo ziet in de vitrines. Stel dat we een brief sturen en we vragen en een schilderij en een boek. Nou, dan kun je het gewoon even in zijn algemeenheid, noem je dat dan objecten. En komen al die objecten dan ook uit museums of komen het ook gewoon uit andere dingen? Het kan ook bij gewoon mensen thuis vandaan komen. Wat doe je als je bij de technische dienst bent? Wij doen bij de technische dienst natuurlijk alle dingen die met techniek te maken hebben in het gebouw. Dus dat is eigenlijk vanaf de kelder tot aan het dak. Maar verder bouwen wij alle meubeltjes hier, alles wat je hier ziet staan, al die tafels, die hebben we allemaal zelf gebouwd. Ook helpen met ophangen van de kunst of het neerzetten van de kunst. Maar we doen ook het licht. Dus al de lampjes die hier aan het plafond hangen, die doen wij ook. Wat doe jij voor werk? Ik schrijf teksten.
bij tentoonstellingen. Dus als we een tentoonstelling maken, dan gaat de conservator die gaat zeggen van oh, ik heb hier een heleboel interessante voorwerpen en die wil ik graag laten zien. En dan ga ik de conservator steeds vragen, oké, maar wat is er leuk aan dit potje bijvoorbeeld? En dan zegt de conservator, nou het is heel erg oud. En dan ga ik daar een mooie tekst over schrijven, zodat alle bezoekers die naar het museum komen, die kunnen dan heel makkelijk het verhaal lezen van de tentoonstelling. Dat is eigenlijk wat ik doe. Wat zou jij nou heel goed moeten kunnen als je dat werk zou moeten doen? Ik denk dat het belangrijkste is dat je heel goed naar mensen kunt luisteren en dat je heel goed weet hoe je informatie leuk maakt. Dat je er een leuk verhaal van maakt en dat het iets spannends wordt. En dat mensen eigenlijk, maakt niet uit waar ze heen gaan, of het nou een verhaal is over vikingen of over porselein, dat je er altijd een leuk verhaal van kunt maken. Dus goed luisteren en goede verhalen maken. Dus je moet er ook heel veel plezier in hebben. Wat doe je hier allemaal? Nou, wij openen het gebouw 's ochtends eerst. Wij doen eerst de beveiligingswerkzaamheden. Tussen 11 en 5 zijn wij altijd bezig met gastheer, gastvrouw spelen. Wij helpen de bezoekers. Daarna sluiten we het pand weer. We lopen alles netjes weer na en dan gaan we weer naar huis. Wat heb je in je oor? Nou, dit is onze portofoon, we hebben oortjes in. Als wij met elkaar iets moeten bespreken of er gebeurt wat in het museum, dan moet je met elkaar kunnen communiceren. We hebben oortjes in, zodat niet iedereen mee kan luisteren. Nou, we hebben één keer een hele agressieve klant gehad, die ons echt bedreigde. En dat je echt de rust moet bewaren bij die man. En hij is op een gegeven moment ook aangehouden door de politie. Is er wel eens ingebroken? We hebben geen inbraken gehad, we hebben wel brandalarmen gehad. Je staat wel meteen op scherp, het hele brandweerteam is binnen en er komt toch wel adrenaline bij kijken, dus dat is ook wel leuk. Als er iets heel duurs in het museum staat, moet je dat dan ook anders beveiligen? Ja, zeker. Bij bepaalde tentoonstellingen, we hebben Almatana, maar bijvoorbeeld gehad, dat was een van onze duurste exposities. En toen hadden we dus 3 man standaard op de zalen staan. Dus er is altijd iemand die zal daar zijn. Wat is het leukste aan uw baan? Het leukste aan mijn baan is dat ik eigenlijk met heel veel mensen te maken heb. Dus van de kassa's tot aan de beveiliging. Ja. Wat vind je nou het leukste aan jouw werk? Het leukste aan mijn werk vind ik dat het voelt alsof ik nog een beetje naar school ga. Want bij elke tentoonstelling die we maken, leer ik weer een heleboel nieuwe dingen. En dan kan ik daar een mooi verhaal van maken, zodat alle andere mensen dat gevoel ook een beetje krijgen. We hebben ook camera-toezicht, vinden we altijd leuk, spelen we ook graag mee. En we houden daar mensen ook mee in de gaten. En toen was een ijsbeer gemaakt van dus keramiek en die knalde zo kapot en is zijn poot eraf gevallen. En met wie van je collega's zou je een dag willen ruilen? De directeur. Alleen ik denk dat het een hele grote bende wordt. Denk je ook niet? En in het Engels betekent het Friese Museum het Patatmuseum. Dat is waar. Wat vindt u daarvan? Ik vind dat heel goed. In Amerika is het heel logisch dat er een Belg directeur wordt van het Patatmuseum.